Hoi, dit is Wakker Worden met Robertus. Met opnieuw een recept om rustig te blijven. Want is het nodig rustig te blijven? Ik denk van wel. Waarom? Omdat er heel veel onrust is. Er is sowieso heel veel onrust in de wereld. Er gebeurt van alles. En ja, dan zie je toch weer dat iedereen daar ook weer bovenop duikt. En ja, dan ontstaat er niet alleen onrust in de wereld, maar er ontstaat ook onrust bij ja, de mensen die op de wereld wonen. Wij dus. En zeker de mensen die het idee hebben dat ze weten wat er aan de gang is. Hè, de zogenaamde wakkeren. Want die, ja, die duiken echt overal bovenop. En ja, aan de ene kant is dat natuurlijk logisch, want het is ook spannend. Ik vind het ook een spannende tijd. En ja, je kunt niet zeggen dat er niks gebeurt. Er gebeurt een hoop. Maar het is dan meteen, ja, wat ik altijd noem, een beetje heigerig. He, dan, ja, we zeggen nooit data, maar er gebeurt nu dit en dit. En het is nu wel zeker dat we in de eindtijd zitten. De mensen die roepen bij elk event, roepen ze dat we in de eindtijd zitten. En sommigen doen het al jaren. En weet je, dat mag van mij, maar het veroorzaakt zoveel onrust. En ik denk dat dat niks ten goede komt. Dat komt onszelf niet ten goede als je onrustig bent. Nou ja, op het wereldtoneel, nou ja, weet je, ik wil niet alle hoop de kop indrukken, maar op het wereldtoneel zal er niemand van wakker van liggen als wij onrustig zijn, zeg maar. Sterker nog, ik denk dat ze heel graag willen dat we onrustig zijn. Dus ja, als je aan mij vraagt, is het nodig om de rust te bewaren? Dan denk ik, ja, dat is nodig. En ja, kijk, ik denk heel eerlijk gezegd ook wel dat er nu allerlei dingen gebeuren, dat je denkt, ja, hoe lang gaat dit nog door? En hoe lang kan dit nog doorgaan? Maar dat denk ik eerlijk gezegd al jaren. En het gaat nog steeds door. En ik heb de laatste keer een soort van voorspelling gedaan, voor zover dat iets waard is, eigenlijk helemaal niks. Maar dan toch, dat ik zeg, ja, volgens mij, ik heb dat in het begin ook gedacht, en volgens mij veel mensen met mij, dat er opeens een omslag komt. Hè, alsof opeens alles in de wereld stilstaat, alle processen, alle systemen, al het kwaad, allemaal stilstaat. En dat we vanaf dat moment eigenlijk zo zoetjes aan de nieuwe mooie wereld inglijden. Nou, ik denk niet dat het zo is. Ik denk dat het sowieso allemaal geleidelijk gaat. En dat wil niet zeggen dat er niet een groot moment kan komen. Ik denk dat dat er namelijk wel komt. Maar dan nog, ja, zal dat toch geleidelijk gaan, omdat iedereen daar toch in meegaat, normaal gesproken, zeg maar. En nou weet ik wel dat je niet kunt zeggen dat het allemaal wat er nu gebeurt, dat het normaal is, dus normaal gesproken. Ja, maar ik denk wel dat ja, een groot deel van de mensen, die zullen toch meegaan in die nieuwe ontwikkelingen. En dat heeft gewoon zijn tijd nodig. Nou, ik heb dus, hè, voor wat het waard is, een keer een voorspelling gedaan dat het volgens mij nog maximaal anderhalf jaar duurt. En ja, dat is gebaseerd op het feit dat er dan, zeg maar, verkiezingen zijn in Amerika. En er komt natuurlijk al enorm veel waarheid komt er naar buiten van alles wat er gebeurd is, alles wat er nu gebeurt. Komt heel veel waarheid naar buiten. Nou, de huidige processen, hè, nou, die zorgen ervoor dat, nou ja, dat het duurt zolang het duurt, zolang het nodig is. Hè, dus juridische processen duren lang en nou ja, goed, dat weten we allemaal. Maar goed, er is een keer een verkiezing in Amerika. En nou ja, ik denk dat daar wel een groot moment gaat plaatsvinden als die verkiezing nog doorgaat. He, dus, en dat dan met alles wat dan inmiddels bekend is, en he, ja, degene die zeg maar op dat moment die verkiezingen gaat winnen, ik denk dat er dan veel kan gebeuren. Nou, zeg ik dus maximaal anderhalf jaar, omdat we het gewoon eigenlijk allemaal niet weten. He, als je mij 3 jaar geleden had gezegd dat we nu nog steeds zouden denken, we zijn er bijna. Ik denk dat ik en misschien wel heel veel met mij gewoon knettergek waren geworden. En dan dacht ik, ja, maar dat houden we niet vol en zo lang. En, maar goed, je ziet het, we zitten hier nu en we zijn natuurlijk langzaam maar zeker in deze
situatie gekomen. En in feite accepteren we het allemaal wel. Ja, we kunnen ook niet anders. En ik denk dat dat belangrijk is. Dus als je zeg maar een proces volgt, wat er nu gebeurt met alles wat er naar buiten komt, alles wat bekend wordt over deze jongens, over verkiezingen, over fraude, nou ja, noem maar op. Nou, dan zal dat zijn beloop hebben. En nou ja, met die verkiezingen zal er dan wel wat gebeuren. En kijk, er zijn dan verkiezingen volgend jaar november. Dan moet dan een officieel een winnaar uitkomen. Hè, dan moet iemand nog geïnaugureerd worden. En zo kom ik op 1,5 jaar. Maar, dat is wel belangrijk. Voor mijn gevoel, laat ik ook maar een duit in het zakje doen. Gaat het geen 1,5 jaar meer duren? Er zijn nu een aantal zaken aan de gang. Ja, die in ieder geval opmerkelijk zijn, laat ik het zo zeggen. Als je bijvoorbeeld gaat kijken naar het hele gedoe met die onderzeeboot. En ik weet wel dat dan mensen zeggen, ja, het is allemaal afleiding en kijk wat er met die boot gebeurt. En dan zie je niet wat ze aan de andere kant allemaal doordrukken. Maar ik denk dat er nog wel eens iets heel anders aan de hand kan zijn. Kijk, niet alleen die onderzeeboot was even zoek. Maar er zijn enorm veel zoekacties geweest om te kijken wat daar nou aan de hand was. Dus je zou kunnen zeggen, er zijn behoorlijk wat schepen, wat mensen, wat materieel in dat gebied geweest. Nou, wat zou er nou volgens mij aan de hand kunnen zijn? We hebben een tijdje geleden gezien met die pijplijn, hè, die is opgeblazen. Nou, ik denk dat iets dergelijks nu ook weer kan gebeuren. En nog even afhankelijk, hè, van een false flag, en die geeft die de schuld en die de schuld. Hè, maar er wordt al heel lang gesproken over een blackout, zeg maar, dat het internet eraf gaat en dat we van allerlei informatie verstoken zullen zijn. Ik denk met die onderzeeër die zoek was en al het materieel wat op zoek is gegaan, dus alles wat daar geweest is. Het zou natuurlijk best wel kunnen zijn dat er bij wijze van spreken ook nu weer explosieven zijn geplaatst. Hè? Ook destijds met pijpleidingen, toen waren er ook acties in die omgeving van boten. En nou, zoals er nu uit verschillende onderzoeken en rapportages wel blijkt, ja, is daar toen ook, zeg maar, ja, is daar materieel geplaatst, zijn er bommen geplaatst om die boel te saboteren. Nou, als je nu denkt een wereldwijde blackout, dus een internet blackout, ja, hoe kun je dat makkelijker doen, zou ik bijna zeggen, dan de kabels die verantwoordelijk zijn voor het vervoer van de informatie, hè, dus hoe internet werkt en allerlei andere gegevens worden overgebracht, zeg maar, ja, om die op te blazen. Dus, maar ja, ik zeg al, ook dit is natuurlijk koffiedik kijken. Ook dit is gewoon een idee van, ja, van de dikke duim, van de koude grond, uit de hoge hoed, noem het maar op. Maar het zou kunnen. En nou goed, ik ben heel benieuwd. Kijk, het is wel zo dat er momenteel heel veel waarheden, heel veel misdaden, het komt van alles naar buiten, heel veel corruptie. En ik kan me wel voorstellen dat er partijen zijn die op een gegeven moment, nou ja, letterlijk de stekker eruit willen trekken. Zo van, nou, ja, als we het nu kunnen voorkomen dat dit bij het grote publiek bekend is, dan gaan we dat doen. Dus in die zin zou dat met die onderzeeërs aan de hand kunnen zijn. Ja, dan de hele coup in Rusland die zogenaamd gepleegd werd. Ja, ook daar duikt dan weer iedereen bovenop. En natuurlijk, het is spannend. Dat vind ik dan ook als ik dat hoor. Ik denk van, nou, wat is dat nou weer? Maar daarom heb ik ook even gewacht met een reactie te geven. Als je dan achteraf de feiten bekijkt, hè, dat er een groep van, ik geloof, 7000 militairen richting Rusland oprukken, zeg maar, om daar dan zogenaamd een coup te plegen. Als je dan bedenkt dat Rusland daar tegenover iets van 800.000 militairen kan zetten, dan weet je dan. Dan is er nu weer bijna een jubelstemming van oh, en het is, die coup is verijdeld en ze zijn op een plek gezet. En ja, ik denk ook de elite, als die hier al achter zitten, hè, maar goed, maar ook de elite, die weten natuurlijk echt wel dat 7000 van die militairen, dat die niet op kunnen tegen een wereldmacht die Rusland is. En die weten ook wel dat Rusland dit nooit zal accepteren. Die weten waarschijnlijk ook wel. He, dat al
veel eerder dan hè, dat die actie plaatsvindt, dat het ook bekend is. Dus aan alle kanten kun je denken van ja. Want nu is het, er heerst nu een beetje van, ha, de elite heeft dat nog geprobeerd en dat is niet gelukt, dus we hebben weer een slachtoffer. Terwijl ik denk, ja, maar die elite is echt niet gek. En natuurlijk zullen ze proberen onrust te veroorzaken. En dan hopen dat landen als Turkije, dat China, die zich ermee gaan bemoeien. Maar ja, dat is allemaal van tevoren natuurlijk wel in te calculeren. Als je een beetje weet hoe dat militaire apparaat werkt, dan komt dat natuurlijk voor mensen op dat niveau, komt dat natuurlijk niet als een verrassing. En dan komt het ook niet als een verrassing voor de elite dat een clubje van 7000 mensen dat niet redt. Dus op een of andere manier denk ik dat het allemaal ingecalculeerd is. En dat blijkt ook nog uit het feit hè, dat er ja, tijdens die coup in Rusland, hè, of die poging tot een coup, hoe moet je het noemen, werd een noodtoestand afgeroepen. Maar er was een of ander evenement, groot evenement in Moskou aan de gang en dat ging gewoon door. Ja, dan denk ik van, oké, dus er is een grote dreiging. Dan hoor je allemaal berichten, Poetin is in veiligheid gebracht en dat land bemoeit zich mee en dat gaat er gebeuren. En dan is daar een evenement, gewoon een publiekelijk evenement, zeg maar. En dan gaat dat gewoon door. Aan alle kanten voel je gewoon, nou, dit kan niet zijn wat wij voorgeschoten krijgen. Niet wat we voorgeschoten krijgen van de mainstream media, maar ik denk ook niet eerlijk gezegd wat we voorgeschoten krijgen van de vrije media. En ik denk dan bij mezelf, nou, ik hoor dat dan even aan. En ik bedenk het dus op deze manier, zoals ik het nu vertel. Dat ik denk, nou, zou die elite nou denken dat ze met een groepje van 7000 mensen, dat ze, nou, zou het nou kunnen dat Poetin daar niks van geweten heeft en he, alle bondgenoten. Dat zou toch niet. Dus ja, nou ja, dus ik denk, dan is het eigenlijk weer een storm in een glas water. Maar. Je ziet dus wel dat ja, iedereen, sowieso de mainstream media, maar ik zie het ook wel in de vrije media, dat iedereen er bovenop duikt. En dat mensen dan toch weer onrustig worden. En dat als het dan afgeslagen is, dat mensen dan weer een soort van gerust zijn. Of in een jubelstemming. Wij hebben de volgende slag gewonnen. En ik denk alleen maar, blijf nou toch rustig. Het is in ieder geval een proces wat wij op dat niveau niet kunnen beïnvloeden. En ja, ik denk dus dat iedereen ermee gebaat is, vooral wij zelf, als we ons met onszelf ook bezighouden. En dat wil niet zeggen dat je het nieuws niet meer volgt, ik bedoel, dat doe ik ook. Maar met name omdat ik dan bij mezelf kan nadenken, oké, ik hoor dat, dat lijkt me logisch. Want dat is natuurlijk wel. Dat is wel interessant, ook bijvoorbeeld nu met die duikboot. Kijk, als er dan ontwikkelingen zijn, vroeg of laat, als die er komen, dan kun je een beetje inschatten waar je rekening mee moet houden. Dus bijvoorbeeld als je ziet dat de mainstream media bovenop die duikboot, dat het vol in het nieuws komt, dan zou je kunnen zeggen, nou, die hebben er iets mee. Want anders dan gaan ze er niet zo volop in. Op het moment dat nou inderdaad, zeg maar, op een gegeven moment, bij wijze van spreken, dat er weer zaken gesaboteerd gaan worden. En als dat ons dan nog kan bereiken, hè, want als inderdaad bijvoorbeeld het internet gesaboteerd wordt, nou ja, dan werkt er eigenlijk gewoon bijna niks meer. Hè, maar goed, stel dat het ons nog bereikt, dan kun je wel luisteren naar de mainstream media en hetgene wat zij zeggen, daarvan weet je dan al bijna zeker, nou, zo zal het niet zijn. Maar dan kun je dus wel voor jezelf inschatten. Oké, is dit nou een actie van de goede rikken? Of is dit een actie van de slechte rikken? En dan kun je daaruit ook je actie bepalen. Maar gewoon wel in alle rust. Dat is de reden dat het wel belangrijk is om het nieuws, zover als het kan, van zoveel mogelijk kanten, wel te blijven volgen. Maar je er niet gek door laat maken. Want dat is gewoon jammer. En er gaan dingen gebeuren. En wat er gaat gebeuren, dat weten we niet. Wanneer dat gaat gebeuren, weten we ook niet. Het kan op korte termijn zijn. Maar ja, wat ik net uitleg, het zou ook best nog wel eens echt wel echt de langere termijn kunnen zijn. Anderhalf jaar, niet de langere termijn. En alles daartussen is eigenlijk mogelijk. Nou, dus alle reden om rustig te blijven. Ja, en ik heb een recept om rustig te blijven. En ja. Je moet ervan houden, dat is natuurlijk sowieso. Maar het is een recept over wat je noemt comfort food. En ik weet niet of je de term kent, comfort food.
Wat is comfortfood? Comfortfood, nou ja, de naam zegt het al, dat is waar je comfortabel bij voelt. Omdat het ten eerste lekker is, maar ook omdat het lekker is voor je lijf, omdat het ook nog wel gezond is, tussen aanhalingstekens. Wat is gezond? Nou, wat is gezond? Dat is in ieder geval als er voldoende vet in zit. En ik weet dat heel veel mensen een soort van aangepraat fobie hebben tegen vet, hè, zeker tegen verzadigde dierlijke vetten, terwijl dat ook echt is waar ons lichaam op draait. Maar het is vaak een combinatie van vet en zout, is bijvoorbeeld altijd lekker. En over zout heb ik natuurlijk voldoende gezegd al, hè, dus dan heb ik het over het goede zout, dan heb ik het over Celtisch zeezout bijvoorbeeld. Hè. Maar bijvoorbeeld soepen, vet en zout, dat maakt een soep bijvoorbeeld lekker. Maar vet en zoet, dat is eigenlijk ook heel lekker. Dat is eigenlijk comfortfood. Nou, ik heb een heel leuk recept. En dat is misschien het uitproberen waard. En dat is om verschillende redenen houdt ons dat rustig. Het gaat over satésaus. Ik wou zeggen pindasaus, satésaus, Chinese satésaus. Nou weet ik wel dat heel veel mensen zeggen, dat koop je toch gewoon in de winkel uit een potje. Daar zit een cellofaantje op, dan doe je een paar prikken met de vork in. Dat zet je in de magnetron en binnen 30 seconden heb je heerlijke satésaus. Ja, dat kan ook. En als je dat heel erg lekker vindt, dan kun je dat natuurlijk gewoon gebruiken. Ik twijfel er wel aan of dat nou heel erg gezond is, maar dat is een ander verhaal. Wat ik in ieder geval leuk vind, ook om rustig te blijven, dat is gewoon het zelf maken. Dat weet ik. Het zelf maken van, nou ja, ik heb een keer een compliment gekregen, dus ik zeg het niet zelf. Een compliment gekregen dat iemand zegt, jij maakt de lekkerste satésaus van het hele eiland. Nou, dat vind ik al comfort genoeg. Dat iemand dat zegt. En dat is echt iemand die ik ook, dat is niet zomaar dat hij een loos compliment geeft. Het is ook nog eens een keer een wat lastige eten. Ik weet niet of je dit filmpje ziet, maar nou, laat zo zeggen, er zijn wel een aantal dingen die hij niet eet. Maar, dus het compliment, het is de lekkerste satésaus. En het is simpel te maken, met gezonde ingrediënten, over het algemeen. En het is ook nog een leuke bezigheid. Nou, probeer het gewoon eens uit. Ik kan het heel makkelijk uitleggen. Het is ook nog eens een keertje heel simpel. Nou, de lekkerste satésaus. Neem een ui en snijd die in grove stukken. Neem ongeveer een halve bol knoflook. Dus wat zijn dat? Zes, zeven teentjes knoflook. Afhankelijk van hoe groot je knoflook is. Maar ongeveer een halve bol knoflook. En neem een paar centimeter verse gemberwortel. Nou, daar haal je even het velletje van af. En dat snij je allemaal in stukken en dat doe je in de blender. En dat doe je in die blender, dat doe je ook een flinke scheut, echt een flinke scheut olijfolie bij. En dat laat je blenderen totdat dat een mooie, zachte, wat wordt het, een pasta, gewoon een soort crème wordt het, zeg maar. En dus dat het helemaal mooi fijn is. Nou, dat haal je eruit en dan doe je in de pan een klontje boter. En dan doe je die puree, laat ik het zo maar even zeggen, uit die blender, die doe je in de pan. En dan komt het, en dit is echt belangrijk, dan ga je het verwarmen op niet al te hoog vuur, want het mag niet aanbakken. En om dat te voorkomen ga je roeren. Maar dit is wel het verschil tussen succes of tussen mislukken. Want die ui en die gember en die knoflook, die moeten gaar worden, maar zonder dat het verbrandt. Of zonder dat het karamelliseert alleen al. Dus je doet die pasta, zeg maar, die uit die blender, die doe je in de pan en dan ga je roeren. En dat hou je zeker een kwartier vol. En het lijkt nu niks, maar ja, ik vind altijd wel een kwartier roeren in een pan. Nou ja, dat is wel even een werkje, zeg maar. Maar ja, wat is een kwartier op een mensenleven? Nou, wat het leuke is, je ziet op een gegeven moment zie je dat de dingen veranderen. Want dit is natuurlijk ook weer een metafoor voor wat er in de wereld gebeurt. Het heeft gewoon tijd nodig. En langzaam maar zeker zie je het veranderen. In de eerste 5 minuten ben je aan het roeren. Nou, de warmtebron, zeg maar, die staat ongeveer op half. En dan ga je roeren en je denkt, oh, er gebeurt niks. En er gebeurt niks. En ondertussen krijg je een lamme arm. En dan denk je een andere. Of je zegt tegen iemand, hey, kom eens roeren. Maar goed, je roert. En in eerste instantie zie je niks. Maar langzaam maar zeker zie je dat de kleur wat verandert. Dus het is eerst
ja, een soort zacht romig geel, zeg maar. En dat wordt langzaam wordt het wat geler, niet echt naar het bruin, want nogmaals, het mag niet aanbakken en het mag niet karamelliseren. Nou, je roert en je merkt dan ook dat de consistentie verandert. Het wordt een beetje lobbig. Eerst is het een soort van gladde massa puree-achtig, zeg maar. Maar langzaam wordt het een beetje lobbig. Zoals je dat ook wel eens, ja, ik denk gewoon bij echte goede satésaus wel al kunt zien. Nou, je houdt het een kwartier zeker vol. Dan gaan er ingrediënten bij. En dat is zoet, dat is zout, dat is zuur. Er gaat dus van alles bij, net als in de wereld. En dat heb ik eerder wel gezegd, er zijn natuurlijk best zure dingen aan het gebeuren. Hè, vervelende dingen. Dingen die voor ons gevoel niet nodig zijn. En was dat maar nooit gebeurd. En, nou ja, bijvoorbeeld, maar er gaat dus iets zuurs. Dus je doet er gewoon een flinke scheut azijn bij. Ik ben niet zo van de maten en zo, maar ik denk 25 milliliter azijn. Zo, voor mensen die het nodig hebben. Dus je doet er azijn bij, je doet er zuur bij. En je doet het. Ook qua zuur doe je bijvoorbeeld ook tomatenpuree, doe je er ook bij. En dat kun je natuurlijk zelf maken of in een blikje, maar er mag best wel behoorlijk wat tomatenpuree in. Dus iets van, nou ja, wat zullen we zeggen, 150 gram of zo, doe je tomatenpuree erin. Dus dan zit er zuur zit erin. Dan doe je zeker een theelepel zout in. Ik zou zeggen Celtisch zeezout, om de redenen die ik al vaker heb uitgelegd. Dat is wel eigenlijk gewoon een mineralenbom wat je daar toevoegt. Het is geen zout wat in jouw lichaam allerlei mineralen onttrekt. Maar het is zout wat helemaal nog volledig is, verzadigd is en die mineralen gaat afstaan. Ik zeg al comfortfood, dat moet ook iets doen voor je lijf. Dus ook een theelepel zout erin. En dat is een beetje naar believen. Hè? Dus ja, wat je legt. Dus er zit er al iets zuurs in, er zit iets zouts in. En dat doe je er ook. En hier is natuurlijk discussie over. Je doet er dan ook ongeveer 200 gram suiker in. Nou, suiker is niet het allerbeste. Hangt er ook wel bij het zout vanaf welk suiker je neemt. He, als je bijvoorbeeld Billingtonsuiker, dat is een hele ongeraffineerde suiker waar nog van alles in zit. Maar goed, er gaat suiker in. Ongeveer 200 gram. En wat lekker is als je ervan houdt, dat is dat je toch ook wel één of twee theelepels sambal in doet. Die je al dan niet zelf gemaakt hebt. Of rode pepers die je fijn maalt, zeg maar. Maar dat doe je er ook bij. Nou, dat roer je weer. En ja, dat roer je eigenlijk net zo lang. Totdat je een soort van dikke, en dat noem ik wel echt pasta krijgt. Hè? Dat blijft je lepel rechtop instaan, zeg maar. En dus het moet niet te vochtig zijn. En dat kan ook zomaar weer duren dat je nog weer een kwartier verder moet. Wel, durend roeren, want het mag nog steeds niet aanbakken. Nou, als je dat op deze manier doet, dan zei ik al, dan zijn die uien en die knoflook en die gember en al die andere ingrediënten, die zijn gaar. En dan kun je die pasta heel lang bewaren. He, dus je krijgt een soort pasta als je denkt, van, nou dat is dik genoeg, je lepel blijft er rechtop in staan. Dan haal je de pan van het vuur en dan kun je gewoon af laten koelen. En ja, dan heb je eigenlijk de basis. En dit is ook wat er in de wereld gebeurt. Dus ik zei ook in de wereld, er wordt zuur toegevoegd, ook zout. He, er wordt zout in de wonden gestrooid. Daar hoef ik geen voorbeelden van te geven natuurlijk. Het kan af en toe best pittig zijn he, van de sambal. Dus heel veel mensen vinden het ook behoorlijk pittig. Maar ja, er gaat ook zoet bij. Want ik denk dat heel veel mensen in deze tijd, die natuurlijk niet makkelijk is voor veel mensen, maar dat ook veel mensen ja, wakker zijn geworden en dat ook echt ervaren als een enorme gift, als een enorm geschenk en daar ook blij mee zijn. Dus er gaat ook zoet bij. Dus het is precies wat er in de wereld gebeurt, gaat ook in die basispasta. Nou, dat roer je door en dan hou je de basispasta over. Dit kun je in de koelkast bewaren en dat kun je wekenlang bewaren. Je kunt het ook invriezen als je denkt, nou, dat ga ik niet binnenkort allemaal gebruiken. En, maar je kunt het al sowieso weken bewaren als je het op deze manier doet. Nou, dan nog wel eventjes, want dat zal in de wereld ook zo zijn. Dus als bijvoorbeeld het internet eraf gaat, of als alles stropt, als alles even tot stilstand komt, als er een dikke brei ontstaat, net als die basispasta voor satésaus,
Ja, dan is het nog geen satésaus. Dus we zitten ook niet meteen in een nieuwe wereld. We hebben niet meteen het lekkere product waarvoor we het eigenlijk maken. Het staat als het ware, het is klaar, maar we moeten er nog wel wat voor doen. En dat is ook mooi, dat je geduld moet hebben, ook als je de satésaus maakt. Als je die dan gaat gebruiken, dan neem je een pannetje, een steelpannetje, maar net wat je nodig hebt. Je neemt een pannetje, daar doe je water in en dat breng je aan de kook. En dat doe je, nou ja, afhankelijk van de hoeveelheid en hoe dik je het wil hebben, doe je er bijvoorbeeld 3 of 4 eetlepels van die pasta in die je net gemaakt hebt. En dan willen heel veel mensen gaan roeren. En dat merk ik nu dus ook. Er gebeurt iets. En we willen meteen gaan roeren en meteen verklaren. Oh, maar nu gebeurt het dat. En zal het volgende zo dat zijn. En we zitten in de eindtijd. En het gaat nog maar zo lang duren. Wij willen altijd meteen in dat pannetje roeren. Maar, net als in die satésaus. Dat water zit erin. Er zitten een paar scheppen van die pasta in. Maar gaat het nou niet mengen? Wacht gewoon af. Want je zult zien dat water gaat koken. En dan mengt dat vanzelf eigenlijk die pasta tot uiteindelijk satésaus. En dan hooguit, als het water flink kookt, als je merkt, oké, dat begint een beetje op te lossen, dan haal het pannetje van het vuur en dan ga je pas roeren. He, dus ook ooit na een blackout of nou ja, wat er ook maar allemaal kan gebeuren, he, of een nieuwe verkiezing, of nou, er kan van alles gebeuren, he, waar we op zitten te wachten, zou ik maar zeggen, maar ga er niet meteen in roeren. Wacht het even af en op het moment dat je denkt, oké, het is de tijd, het is klaar, ik heb het nodig, dan ga je roeren en dan heb je, nou nogmaals, de lekkerste pindasaus die ik in ieder geval ken. Waarbij ik dus ook van iemand heb gehoord, het is de lekkerste pindasaus van het hele eiland. Jawel. Maar het is ook echt waar. Het is, ik zeg al, comfortfood, je eet dat echt met plezier. Nou, ik heb bijvoorbeeld gisteren, om dit verhaal even rond te maken. Gisteren heb ik zelf lumpia's gemaakt. Ik had nog wat tagueo over van een eerder gerecht. En wat zal ik daarmee doen? Ik heb lumpia's gemaakt. Dat vind ik dan lekker met satésaus. Eerlijk gezegd heb ik voor vanavond nog wat lumpia's over. Maar ik heb zaterdag heb ik ook paneer gemaakt. Je weet wel, de Indiaanse kaas. Dat heb ik ook eerder verteld. En dat kun je dus heel lekker in blokjes snijden. Dat kun je oppakken. Dat is kaas wat niet zomaar smelt. Dat kun je oppakken. En dan kun je heerlijke vegetarische saté van maken. En dat ga ik dus vanavond doen. Ja, en je ziet al, kijk, zo hou ik mezelf rustig. Gewoon bezig zijn. Niet een potje, hop, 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 een paar gaatjes in de magnetron. Hop, we kunnen eten. Ja, maar gewoon even de tijd nemen om gewoon met mooie ingrediënten een heerlijk product te maken. En daar dan weer een heel mooi gerecht van samen te stellen. En dat is eigenlijk, ja, ik kan het toch niet anders zeggen, wat we in de wereld ook moeten doen. Ik bedoel, weet wat er gebeurt. Denk er het jouwe van. Hè. Voel gewoon wat bij jou als waar overkomt. En dat je denkt, oké, maar als er zo'n grote paniek is, en dan gaat daar gewoon een evenement door, dan zal die paniek wel meevallen. Dus waarom zou jij het doen? Of waarom zou jij je al verheugen? Ja, maar nu gaat het echt bijna gebeuren. Maar wat dan? He, dus dat gerecht is gewoon nog niet klaar. En dat moet nog opwarmen, dat moet nog mengen, daar moet het nog in roeren. En dat is precies wat er in de wereld ook gebeurt. Dus ja, een recept weer om rustig te blijven. Om daar je aandacht aan te geven. Ja, en ja, oké, ik zeg al, je moet natuurlijk wel van pindasaus houden. En je moet van de gerechten houden, zoals lumpia of vegetarische saté. Of gewoon lekker, echte saté met heerlijk vlees. Zeg maar welk vlees je ook gebruikt. Maar daar moet je wel van houden. Maar dat is zo leuk om naar uit te kijken. En ik denk ook wat er in de wereld gebeurt, dat zou zo leuk moeten zijn om daar gewoon naar uit te kijken. En te denken van, nou, het komt eraan. Het gaat gebeuren. Alleen ik ben nu gewoon nog even leuk bezig met het prepareren ervan. En ik weet dat het dan heel moeilijk is voor sommige mensen. We willen altijd snel. En ik denk dat het leven niet bedoeld is om snel geleefd te worden. Ik denk dat het leven bedoeld is om geleefd te worden. Maar dan wel in de totaliteit van alles. He, dus dat het geleefd wordt met aandacht. En dat het niet is even dit of even dat en snel nu. En nu moet het klaar zijn. Ik denk dat dat
veel gebeurd. Ik denk dat het ook veel gebeurd is. En nou ja, goed, daar kan ik een hele boom over opnemen. Dat ga ik niet doen. Iedereen maakt zijn eigen keuzes erin. Maar ik denk, en laat ik het dan gewoon weer bij mezelf houden, als ik zie met een aantal jaren geleden en nu, dan heb ik mijn leven behoorlijk vertraagd. En ben ik behoorlijk de tijd gaan nemen voor, nou laat ik maar zeggen, de gewone dingen van het leven. Waardoor ik voor de ongewone dingen van het leven, die wel leuk zijn en die wel van ons verwacht worden en die wij normaal vinden dat we mee opgegroeid zijn. Hè, zoals geld verdienen, zoals tijd, zoals, nou ja, eigenlijk van alles. Hè, nog luxer, nog meer, nog groter, bij wijze van spreken, altijd. Daar had ik uiteindelijk minder tijd voor, omdat ik meer tijd en aandacht ging besteden aan gewoon het leven en wat het inhoudt. Maar goed, nogmaals, iedereen maakt daar zijn eigen keuzes in. Ik weet dat er ook mensen zijn die zeggen: ja, we gaan echt niet terug, hè, naar het stenen tijdperk of naar het Fred en Flintstone tijdperk. Nee, nou, ik weet het niet. Ik zeg wel nee, ik weet het niet. Ik zie wel wat er gebeurt. Ik denk alleen daarin moet er toch wel iets gaan gebeuren. Want. Natuurlijk, er zijn allerlei technologieën, er komen allerlei nieuwe technologieën aan, als je de verhalen mag geloven. En daar kunnen we natuurlijk gebruik van maken, maar dat zien we gewoon wel. Hè, maar over het algemeen, als ik het bij mezelf hou, dan zie ik dat ik nogal, ja, dat klinkt misschien gek, wat tijd heb verspeeld door me te haasten. En op het moment dat ik mezelf heb onthaast, dat ik mezelf heb vertraagd. Dat ik meer tijd heb genomen voor, nou, bijvoorbeeld me te verdiepen in goede voeding, in gezondheid, in de mensen om me heen. Dat het leven uiteindelijk waardevoller is geworden. Nou, ik zou zeggen, maak je eigen keuzes. Doe wat je daarin gewoon heel prettig vindt. Doe wat goed voelt vooral. Ik ga je bedanken voor het kijken en het luisteren naar deze video. En heel graag tot volgende wakker worden met Robertus.